stress. Kerststress hoeft helemaal niet. Er zijn een paar hele simpele trucjes om toch je kerstdiner nog geslaagd te laten worden. Tip 1. Is je saus te zoet, te zout? Wat doe je dan? Nou, als je maar zorgt dat je in de ijskast altijd iets van slagroom hebt, dan kun je een saus heel makkelijk even in laten koken. Hij wordt meteen veel romiger. En heb je een saus die niet echt wil binden, heb je geen bindmiddelen in huis, doe dan een beetje crème fraîche. Het wordt er zachter door. Dus ook al is hij totaal mislukt, komt het altijd nog wel goed. Tip 2. En ken je het probleem dat je kruiden hebt en die totaal verlept zijn? Wil je dat voorkomen, dan is het eigenlijk heel simpel. Want wat je moet doen, is gewoon de kruiden in wat keukenpapier rollen. Ik heb een klein beetje afvochtig gemaakt. Dan maak ik het nog wat natter. Is het goed nat? Als je het zo in de ijskast legt, gegarandeerd blijft het tot nieuwjaar goed. Tip 3. Te weinig citroenen gekocht, kennen we allemaal dat probleem. Hoe krijg je nou zoveel mogelijk citroensap uit een citroen? Je kunt hem in de magnetron leggen, een paar seconden, dat hij net even warm wordt. Maar de allermakkelijkste truc, en dat geldt eigenlijk ook voor sinaasappels bij het ontbijt, is hem even heen en weer rollen. Wordt hij wat warmer en je zal zien, dan komt er veel meer sap uit. Tip 4. Was je van plan om lekkere pastijtjes te maken met ragout en zijn je pastijbakjes verbrand? Geen nood. Als je nou zorgt dat je altijd in de diepvries iets van bladerdeeg of filodeeg hebt, dan kun je altijd nog een ander gerechtje maken. Je kunt in de plakjes bladerdeeg kun je een paar lepels ragout doen en je maakt er een driehoekje van en drukt het dicht met een paar vorkjes, zo. Of je maakt een hele mooie pastei door de ragout in een grote ovenschaal te doen. Dan neem je de velle filodeeg, die maak je als een prop. Vouw je die in elkaar en die leg je zo, 2 of 3 of 4, op de ragout. Zet het in de oven, wel besprenkeld met een beetje olie, en je hebt een waanzinnige kerstpastei. Hey, ouwe bakkerbakker. Hey, vond je dit nou leuk? Vond ik dit leuk? Natuurlijk was het leuk. Was het nuttig, lekker, leerzaam. Ja, het maakt niet uit. Ik vond het nuttig. Ik vond het leuk. Ja, vond het wel leuk. Jij niet? Ja, nou, zorg dan even dat je abonnee wordt op dit kanaal. Ja, of dat je ons liked. Laat je like zien. Kijk. Of dat je ons liked, of volgt, of deelt, of downloadt. Maakt niet uit, begrijp je wel. Maar hoe kun je ons nou downloaden? Hoe kun je ons downloaden? We hebben toch een app? Oh, ja. We hebben toch een app en overal zijn we echt overal, maar dan ook overal. Kijk zelf.